Het is zo en het is een space achtergrond. Wacht, dit is al extra moeilijk werk voor mij. Ja, ik ben nou Tom aan het fucken. Puur alleen om het fucken. Boeren je in vredesnaam een gaming website? Serieus, hoe doe je dat? Peter is weg, ik val in. Ja. Dit is de vlog. Dit is de vlog. Oké, ik heb zojuist mijn eerste eigen item opgenomen. Het worden Lenny's lijstjes. En ja, dat zijn gewoon lijstjes over game dingen. Bijvoorbeeld deze keer was het 6 keer dat de bad guy toffer was dan de protagonist in een game. En ja, het was heel tof om te doen, leuk om te doen. En het wordt een wekelijks item voor op de vrijdag. Want op de vrijdag hebben we nog geen echt item behalve Gamers Net Radio. Dus ja, laat maar weten wat jullie verder nog voor lijstjes willen zien. Willen jullie dingen over bepaalde franchises zien? Over protagonisten, over antagonisten, over toffe locaties in games? Laat het weten, drop het en dan maak je er wel een mooi item van. Oké, sorry, het is alweer woensdag en ik vlog niet zoveel. Dan ben je in charge van Gamersnet en dan doe je niet zoveel. Maar ik heb eigenlijk eindelijk incentive gevonden om te vloggen, want dit is namelijk mijn auto. Dit is de swaggerbak, hier doe ik allemaal niet voor speedraces in. Drag races, jongen, ik win ze allemaal. En het vette is, ik heb iets opgehaald met mijn auto, met mijn hatchback, hè, Toyota Starlet 1994, beste jaar ooit. Het zijn grote dozen. Maar wat zit er in die dozen? Huh? Kom op. Jank die shit open. Oké, het lukt niet. Kat. Maat. Maat. Peter kan dat allemaal dingen met één hand doen terwijl hij vlogt. Ik moet daar nog aan wennen. Maar, wat zit er in die dozen? Maar liefst 150 exemplaren van het Gamersnet t-shirt. Hoppatee. De pre-orders die worden natuurlijk meteen verzonden. Iedereen die hem al besteld had, die krijgt hem zo snel mogelijk toegezonden. Maar mocht je hem nog niet hebben, hoi trein. Thanks voor het verneuken van mijn reclamepraatje. Mocht je hem nog niet hebben, store.gamersnet.nl kun je hem kopen. Hij is niet heel duur en het is het eerste Gamersnet shirt. Er zijn er maar 150 van. Hij is al vaker pre-orderd. Dus we zullen zien hoeveel er van overblijven straks. Het is het eerste Gamersnet product en het gaat eindelijk verschijnen. En we gaan ze nu verzenden. En jongens, gefeliciteerd. Ik feliciteer jullie ook. We hebben dit samen rondgebracht. Dat we zoveel liefde uit Gamersnet hebben kunnen pompen. Dat we het om kunnen zetten in geld. Gewoon harder knaken. Thanks daarvoor. En thanks voor jullie gierigheid dat iedereen was van, oh my god, Gamers een t-shirt, ik koop een 5. Thanks. Ze gaan verzonden worden. Yay. Goedenavond. Ochtend. Ochtend inmiddels. Ja, echt. Sorry dat ik wat weinig gevlogd heb en dat iedereen eigenlijk weinig gevlogd heeft de afgelopen dagen. We hebben wel wat mooie shots genomen van het feestje. We hebben een aardig feestje achter de rug van palmbomen. Ja. Die je allemaal kent vanuit Metrico en vooral GTA 5. Solwax FM, jongen, stop. Je weet. We dachten, we gaan die DJ opzoeken en hij draaide vanavond in de Echo in Utrecht. Waar we ook de eindbaas 5 years dingy verslag hebben opgenomen. Heeft hij gedraaid? Hij heeft 6 uur lang gedraaid. We waren er 5,5 uur bij. Zoiets. Het is nu na 4:30. Ik denk dat je hierna de beelden ziet met een mooie montage. Zo chic zoals we zijn. Hierna maar zie je mij kotsen. Het is heel druk geweest op de site. En we hadden dit even nodig. Gewoon even vissen. Gewoon feesten, dansjes. Absoluut. Je kunt Daniel heel goed zien dansen straks. Het is echt heel fijn. Cool party!
Ja, hè? Ja, hè? Ja, hè? Yo, het is zondag. En het was echt een drukke week voor gamers net. Oh, en check, ik heb mijn cadeau aan van wat mijn vriendin me heeft gegeven toen we 3 jaar samen waren. Luke, you must go to the Dagobah system. You must meet with Yoda to train with him in the ways of the Jedi. Okay, ik heb de quote waarschijnlijk helemaal fout, maar... Het was al een drukke week voor GamersNet. Echt serieus, ik heb zoveel dingen gedaan dat ik niet eens heel veel tijd had om te vloggen. Maar ik was nog één ding, daar loop ik echt mee achter. Dus als het goed is, staat hij denk ik nou al online. Ik wil namelijk heel hard werken aan de review van... dit ding. We hebben de unboxing al gedaan van de Mad Cat Rad Pro X, maar hij komt er dus ook nog aan in GamersNet Gear. Dat wil ik eigenlijk wel morgen eigenlijk even gaan fixen, dat we ook een GamersNet Gear ervan doen en dan wat de review online staat. Het is wel zo gezellig. Maar het was druk, jongens. Sorry van het weinige vloggen ofzo. Ik moet hier echt nog aan wennen. Wat willen jullie zien? Hit me up. Vergeet dit niet als de video straks eindigt. Ik ben benieuwd naar wat jullie willen zien, want dan weet ik wat ik komende week allemaal moet gaan laten zien aan jullie en wie ik op pad moet sturen met wie en zo. En dan weten we dat. Wil je bijvoorbeeld Chip zien? Want Chip kun je zien. Ja, hè? Ja, hè? Ja, hè? Chippy. Chippy. Denied. Hey Tom. Yo, Lenny. Waarom heb ik een jas aan? Omdat het koud is op geen HQ. Het is echt tering koud op geen HQ. De airco doet het niet. Ja, ik zat aan te denken, misschien ga ik het vloggen. En toen wou ik eigenlijk de camera voor dat ding houden, maar dat kunnen jullie natuurlijk niet voelen hoe koud het is. Nee, bedankt voor het kijken naar de vlog. Ja. Sorry dat het korter was, wij weten echt letterlijk niet echt zo goed wat we moeten laten zien in Peters afwezigheid. Dus bij deze nogmaals, laat ons weten wat je wil zien van ons. Het kan zijn onze huisdieren, onze setups, onze favoriete game goodies. Wat I don't know. Doen als we niet met gamers aan bezig zijn, bijvoorbeeld. De hand aan mezelf slaan. Ja, bijvoorbeeld dat. Gaan we doen. Nu gaan we vloggen. Je hebt toch zat, okay.